Hoi, ik ben Ilona. In deze video wil ik eigenlijk gaan kijken naar Portugal. Die stevenen af op nieuwe verkiezingen, want de begroting is verworpen. Dus er worden nieuwe verkiezingen uitgeschreven. Iemand stelde me eigenlijk de vraag, is het nu overgenomen door de Witte Hoede en komt er nu ook een eerlijke verkiezing? Dus ik had zoiets van ja, daar wil ik eigenlijk wel even naar gaan kijken. Dat zou een nieuwe trend zijn en ik hoop ook dat dat overal gaat gebeuren uiteindelijk. Dus ik ga kijken hoe de energie is voor Portugal nu. Oh. Eens even kijken. Dit is de kaart boven, dat is de toren. Kaart centraal is staven 8. Kaart in het verleden is gerechtigheid. Kaart onder de centrale kaart is de dood. En de toekomst. Aas van staven, dit is een hele positieve. Dat is eigenlijk ook een ja. Of de Witte Hoeden het hebben overgenomen. Dus het is in ieder geval sowieso in de toekomst ligt het al. En het is ook een ja op dat antwoord van ja, die hebben het ook overgenomen. De begroting is verworpen. En dat heeft natuurlijk best wel heel veel, teweeg gebracht. Opeens viel alles in duigen. En toen hadden ze zoiets van ja, nu gaan we nieuwe verkiezingen uitroepen. Dus dat betreft was dat torenmoment. Bij de toren zie je eigenlijk allerlei dingen die gebouwd zijn op drijfzand, zeg maar. Alles wat bijvoorbeeld in je leven nog staat, maar eigenlijk helemaal niet bij je past. Zo kun je die kaart ook persoonlijk lezen. Dondert in elkaar. En dat is nu ook bij Portugal gebeurd. En ik geloof ook echt dat dit ook op een veel grotere schaal in Portugal, dat het gewoon het einde betekent van hoe er tot nu toe geregeerd is en welke partijen tot nu toe, zeg maar, de macht in handen hebben kunnen houden. Dus dit is eigenlijk echt dat, ja, je ziet echt een donderslag in een toren die toch al heel, niet echt stevig was, dendert in elkaar. Dus oude dingen denderen in elkaar. En het mooie is dat onder ligt de dood. En de dood staat natuurlijk voor het verdwijnen van dingen. En natuurlijk einde aan bepaalde situaties. En voor mij voelt het ook dat in Portugal gewoon nu een nieuwe richting opgegaan wordt. Ik denk ook dat er een hele nieuwe politiek gaat komen. Maar in ieder geval de verkiezingen zullen voor mijn gevoel echt goed gaan verlopen en ook eerlijk gaan verlopen. Dus ik heb het vermoeden dat de Witte Hoeden zorgen dat het allemaal in goede orde gaat verlopen en dat er niet weer gesjoemeld kan worden. Het zal ook snel gaan verlopen, want dit is ook een kaart van snelheid. Dus dit is ook in één keer gebeurd dat de begroting is afgewezen. Er zit een gevoel van snelheid achter, dus ik denk ook niet dat het, ik weet niet precies wanneer de nieuwe verkiezingen komen. Maar er zit snelheid achter en voor mij het gevoel zal dit vrij snel plaatsvinden. En zoals ik ook kan zien, wordt dit gewoon waarschijnlijk de eerste eerlijke verkiezing die er gehouden wordt in Europa. Misschien wel en misschien wel in de wereld, dat weet ik niet helemaal. Maar dat is wel mijn gevoel erbij. Dit wordt een eerlijke verkiezing. Dus er kan niet meer gesjoemeld worden. Het zal mij ook niets verbazen als tegen die tijd dat er verkiezingen zijn, dat er ook wel heel veel veranderingen politiek naar buiten gebracht worden. Dat bepaalde mensen die zich misschien terugtrekken of opeens niet meer verdwijnen van het toneel. Dus ik denk dat dit een hele eerlijke gaat worden. En dit gaat eigenlijk om het herstellen van de balans, gerechtigheid. Het herstellen van alle dingen die verkeerd zijn gegaan, ook in Portugal. Eigenlijk alle landen hebben hiermee te maken. Maar ik heb echt het gevoel dat bij Portugal het startsein, in ieder geval op dat vlak waarschijnlijk, naar buiten gekomen is. En gerechtigheid ligt in het verleden. Wat dat betreft is het nu aan het plaatsvinden. Dus ik heb er een heel goed gevoel bij. Ik krijg ook zo gezegd een ja dat de Witte Hoeden het hebben overgenomen. In die zin dat, dat ze daar een eerlijke verkiezing gaan krijgen in Portugal. Ik weet niet hoe ze nu met de maatregelen daar gaat en welke kant het op gaat. Maar het zou mij niet verbazen dat daarin dan ook heel snel veranderingen kunnen plaatsvinden als er andere mensen naar voren gaan treden. En er kunnen ook nog andere dingen gebeuren waardoor er, bepaalde dingen komen te vervallen. Er is natuurlijk nu best wel veel gepraat over dat er binnenkort waarschijnlijk ingegrepen gaat worden. Ik ga daar geen kaarten op leggen, dat heb ik al gezegd meerdere malen in mijn video's, omdat het op het laatste moment nog een tijdje kan duren. Zoals ik bij wijze van spreken op een dag ga kaarten leggen en er komt dan ja uit en dan op die dag gebeurt er niets. Het is gewoon teleurstellend.
kan heel goed dat het wel gepland was, maar op het laatste moment wordt afgeblazen. Dat hebben we al een aantal keer meegemaakt. In ieder geval voor mijn gevoel. Dat het heel dichtbij was, maar er kwam er toch nog iets tussendoor. Of hadden de Zwarte Hoeden toch nog een of andere truc uit een trucendoos. Het is gewoon afwachten. En ik snap de frustratie bij mensen. Ik snap dat je soms in hele vreselijke situaties zit. Hou vol en heb vertrouwen. Het komt echt goed. Dat is echt mijn gevoel. Het licht heeft gewonnen. Dit is een periode waar we helaas doorheen moeten. Het is gewoon niet anders. Ik hoop ook dat we zo snel mogelijk gaan optreden. Maar voor het geval dat, want daar zijn ook weer verschillende verhalen over. Ik heb daarbij het gevoel ook, en dat heb ik ook op meerdere mensen, of tenminste bij meerdere mensen kunnen lezen, dat dan de militairen gaan optreden. En dat het misschien eigenlijk al begonnen is, maar dat, zoals ik al zeg, ik ga niet nu al juichen. Ik wacht het af totdat het daadwerkelijk hier in Nederland echt gebeurt. Dus tot die tijd heb ik zoiets van, ik voel wel dat er van alles gaat gebeuren, of al aan het gebeuren is, maar ik heb wel zoiets van, totdat het daadwerkelijk gebeurt, heb ik zoiets van, slag om de arm, leef gewoon je leven, doe gewoon je dingen, doe ook leuke dingen, dat is ook heel belangrijk. Ga er niet op zitten wachten, dat is het allerbelangrijkste. Heb gewoon vertrouwen. Nou, ten eerste is het dus belangrijk als het gebeurt dat je voorbereid bent. Nou, de meeste wakkeren die zullen zeker voorbereid zijn. Ik zal nog even kort uitleggen. Heb gewoon wat voeding in huis, wat je zo kan eten, wat je niet hoeft op te warmen. De kans is er dat de stroom afgaat. Gas, verwarming zorgt dus dat je jezelf kunt verwarmen met dekens, kaarsen. Het is heel handig om misschien een radio op batterijen te hebben, voor het geval de stroom weer terugkomt. Ik heb zelf het gevoel dat dat waarschijnlijk vrij snel zal gebeuren, want als het goed is komt dan ook het Emergency Broadcast System wordt dan ook aangezet. En daar hebben ze natuurlijk wel stroom voor nodig, anders dan valt er niks door te geven. Zorg in ieder geval dat het meeste toch wel opgeladen is, dus dat je toch zorgt dat je telefoon nog iets heeft. Want als het goed is gaan die er wel uit, maar volgens mij blijft Signal wel aan, maar dat weet ik gewoon niet. Dus het is wel handig om die te downloaden, dat je in ieder geval contact kunt houden als dat nog wel blijft staan. Dat weet ik gewoon niet. Dit is allemaal gissen ook van mijn kant, maar zorg gewoon ook voor als je huisdieren hebt, voor eten, voor hun natuurlijk. Zoals ik al zeg, voeding dat je niet hoeft op te warmen of kijk of je gasstel of desnoods een barbecue hebt of iets wat je gewoon aan kan zetten zonder dat je daar stroom of wat dan ook voor nodig hebt. Kijk, als je een gasstel heb je natuurlijk wel gas nodig. Altijd handig om wat gasflesjes in huis te halen. Zorg gewoon voor dat je in ieder geval als er een aantal dagen op wat voor manier dan ook iets uitvalt, dat je het kan opvangen. Ik heb geen idee hoe lang het gaat duren. Voor mijn gevoel niet al te lang, in ieder geval die periode, maar het kan rustig wel een tijd duren. Daar zijn de meningen een beetje over verdeeld. Dus voel heel goed hoe het voor jou aanvoelt. Als jij het gevoel hebt van dit kan wel een tijdje duren, ik moet echt wat in huis hebben, volg dat gevoel dan ook. Dat is het belangrijkste. Daarvoor zijn we hier in het grote ontwaken om ons eigen gevoel te gaan volgen. En niet iedereen maar klakkeloos achteraan lopen. Dat is het allerbelangrijkste wat we hier moeten doen. Ik heb echt het gevoel dat de Witte Hoeden bezig zijn. Dat er ook al dingen aan het gebeuren zijn. En je ziet het nu ook met mijn kaartlegging over Portugal. Ik heb echt dingen zijn aan het veranderen. Dus wat er dan zal gebeuren, wat ik een beetje begrepen heb, is dat de militairen dan zullen overnemen. En dan eigenlijk vallen we onder militair recht, martial law. Volgens mij wordt er dan ook geadviseerd om niet je huis te verlaten. Dat iedereen op zijn plek blijft, zodat zij dingen, mensen, situaties kunnen opruimen en niet voor de voeten worden gelopen. Dus vertrouw daar dan ook op. Er zijn ook weer verhalen en voor mijn gevoel misinformatie dat het leger dan misschien wel voor de duistere zou werken en dat dit dan het begin was van het weghalen van degenen die geen wespensteek hebben gehad. Dat is niet mijn gevoel erover. Volg altijd je eigen gevoel als dat wel met je resoneert. Dat is natuurlijk helemaal jouw keuze daarin. Dat is niet mijn gevoel, dat is ook niet mijn tijdlijn. En ik moet eerlijk zeggen, als de duisteren, voor mijn gevoel, nog die macht hadden, dan hadden ze die waarschijnlijk in ieder geval al lang al gebruikt. Vooral in Frankrijk en in Italië, waarin ze dus best heel veel tegenstand, tenminste qua demonstraties, er zijn heel veel mensen ook op de been. Dan hadden ze alle redenen gehad om het leger
op te laten draven. En dat is niet gebeurd. Dus voor mijn gevoel hebben ze gewoon heel die controle helemaal niet meer. Dat zie je eigenlijk ook met meneer B. Die heeft ook helemaal geen toegang tot die nucleaire sleutels. De enige sleutels die hij heeft, die zijn van Bart Smit. En dat is het. Als hij echt... Kijk, de duisteren zie je natuurlijk aan alles dat ze aan het verliezen zijn. Dat voel je ook aan alles. Dat zie je ook in de media met al die angstberichten. Dat is nog het enige wat ze hebben. Hij had bij wijze van spreken zo een nieuwe wereldoorlog kunnen beginnen. Dat was ook de planning voor mevrouw C. in 2016. Ze gingen er helemaal vanuit dat zij het zou winnen. En de bedoeling was dat ze dus ook een derde wereldoorlog zou beginnen. En dan later zou nog wat rondwaart komen. Dat was hun planning. Dus wat dat betreft hadden ze, als meneer B die controle nog had, had hij al lang al wat kunnen plannen op dat vlak. Dus voor mijn gevoel zegt dat eigenlijk ook genoeg. Ze hebben die macht helemaal niet meer. Ze hebben die controle niet meer. Dus als het gebeurt en er wordt opgetreden, blijf gewoon thuis. Heb gewoon genoeg in huis dat je dingen op kan vangen. Wees gewoon voorbereid. Ook mensen misschien om je heen die daar nog niet voor openstaan. En of tenminste, dat kan heel schokkend zijn. Sta ervoor open, help ze, ondersteun ze als ze daarvoor openstaan. Kijk, als ze vijandelijk blijven, dan kan je het beste gewoon of afstand houden of gewoon hun eigen gang laten gaan daarin. Maar probeer gewoon mensen op te vangen indien dat nodig is. Kijk, als dit gaat gebeuren, zal dit best... Ja, het is gewoon heel ingrijpend. Dus niet alle mensen zullen dit begrijpen, laten we eerlijk zijn. Maar totdat dat gebeurt, leef gewoon je eigen leven. Maar ik zal nog even kijken of de kaarten daar nog wat extra advies hebben over... als er wordt ingegrepen. Dit is staaf 7. Dat is de bovenste kaart. Centrale kaart is bekers 5. Dit is de kaart in het verleden, staven 5. Onderste kaart, pentagrammen 2. En de toekomst is de dood. Dus ja, als er dus ook opgetreden wordt, zorg gewoon goed voor jezelf. Zorg dat je goed staat, stevig staat, dat je voorbereid bent, zoals ik al aangeef. Zorg gewoon in ieder geval minimaal voor 2 weken of 3 weken. Voeding, water, heel belangrijk uiteraard. Licht, warmte, dekens, voer voor de huisdieren. Kijk even als er iets, misschien kan je een kleine generator als het mogelijk is en binnen je budget. Voor misschien als je allerlei aquariums hebt, noem maar wat. Kijk gewoon even wat je nodig zou hebben en wat zou er gebeuren. Denk gewoon in van als alles uit zou vallen, je hebt niets, wat heb je dan nodig? Dus denk even een beetje logisch en kijk wat je nodig hebt. Zorg dus dat je er klaar voor bent als het gebeurt, dat je voorbereid bent. Je hoeft dus ook niet in paniek te raken, absoluut niet. Heel belangrijk om het zo rustig mogelijk te ervaren. Gewoon go with the flow, want dat is eigenlijk ook deze kaart. Zie het ook luchtig in van oké, er wordt ingegrepen, het gebeurt nu. En laat het dan ook over je heen komen. Zoals ik al aangeef, wees voorbereid, maar laat het ook rustig over je heen komen. Weet ook gewoon en ga er ook vanuit dat dit eigenlijk een goed ingrijpen is. En dat dit ook nodig is om een aantal mensen weg te halen, situaties om te draaien. Het is gewoon nodig. Dus wat dat betreft, go with the flow. Dit vind ik wel een hele interessante kaart. Dit is de centrale kaart. Dit is eigenlijk ook een kaart van teleurstelling en verdriet. En dat er juist gekeken mag worden wat er nog wel over is. En dit is eigenlijk ook een beetje een soort symbolische kaart voor de periode waarin we in zitten. Want we gaan eigenlijk afscheid nemen van een heel oud systeem. En er zullen ook mensen zijn die er heel veel moeite mee zullen hebben. En die dat ook niet zullen begrijpen. En dan is het heel belangrijk als je die personen wel in de buurt hebt. Of misschien wel in hetzelfde huis woont. Dat je die op gaat vangen. En dat je juist laat zien wat er nog wel staat en wat er gaat komen. Dat je ze eigenlijk voorbereidt op wat er nu eigenlijk plaatsvindt, wat er naar buiten gaat komen. Voor mijn gevoel gaat er ook heel snel dan een emergency broadcast om mensen ook uit te leggen en dat zal schokkend zijn. Deze kaart is ook een kaart van wat gebeurt hier? Dus ga er ook vanuit dat een heleboel mensen absoluut geen idee hebben, overweldigd zullen zijn, misschien ook wel boos gaan worden. Verdrietig, niet snappen wat er aan de hand is.
Help ze, ondersteun ze zoveel mogelijk. Ook als je bij wijze van spreken alleen in je huis zit, in mijn geval dan, probeer zo rustig mogelijk te blijven in je vibratie en verbind je gewoon met alles om je heen. En straal dan echt een rust uit en vertrouwen dat het goed komt. Want mensen zullen misschien niet bewust zijn, maar ze zullen dat op onbewust niveau ook aanvoelen. En op die manier versterk je ook de energie. En we gaan natuurlijk, dit is ook weer het einde van een systeem waar we eigenlijk ook nooit hadden in moeten gaan zitten. Maar het is gebeurd. En het zal heel veel ook naar boven brengen. Heel veel dingen zullen ook naar boven komen die een heleboel mensen toch heel veel moeite mee zullen hebben. Ik heb ook het idee dat ik zelfs nog een heleboel dingen niet weet. Dus ook voor mij zullen er waarschijnlijk dingen komen van ik, Dus ja, dit is een tijd van loslaten en een nieuw begin maken. Maar eerst moet het oude volledig afgesloten worden en echt volledig getransformeerd en losgelaten. En dat zal de komende periode dan zijn na het ingrijpen. En zoals ik al zeg, ik weet niet wanneer het gaat gebeuren. Voor mijn gevoel, en wat ik natuurlijk ook uit de kaartlegging kreeg in een vorige video, kan het elk moment gebeuren, maar het kan dus ook nog even duren. Dus ga er niet op zitten wachten. Ga echt gewoon ook eigenlijk al nu op dit moment luchtig door het leven. Zorg wel uiteraard dat je voorbereid bent. Dat is wel belangrijk. Ook misschien wat geld gewoon in huis. Voor het geval natuurlijk alles uitvalt, dat je wel iets in huis hebt. Dat soort dingen. Gewoon hele praktische dingen. Kijk, zorg gewoon dat alles op orde is. Maar ga daar ook gewoon naar kijken. Oké, dan gebeurt het, dan gebeurt het. Ga er niet op zitten wachten. Laat het gewoon los. Zorg nu goed voor jezelf. Zorg goed ook voor je immuunsysteem. Dus dat je ook wel dingen in huis had die dat kunnen ondersteunen als dat nodig is. Blijf gewoon hoog in je energie. Ga dus ook leuke dingen doen. Waar mogelijk. Als je van boeken lezen houdt, ga lekker even lezen. Zorg in ieder geval voor dat je dingen doet die je vibratie hoog houden. Uiteraard als er dingen omhoog komen. Kijk daarnaar, durf dat ook toe te laten, erken het, zodat je het ook kan transformeren en doorvoelen het. Dat is eigenlijk een van de belangrijkste dingen. Ik heb het gevoel, zoals ik al aangeef, het kan zo gebeuren, maar het kan ook nog even duren. Dus heb vertrouwen. Heb echt vertrouwen. Dit komt echt goed. Dus hopelijk zie ik jullie in de volgende video. Dag!